Nou, dan ga ik nou wel even naar daarheen, hè. Dan mag ik wel even naar het werk. Zit in mijn longen al hier nog. En ik wil zo graag bij wat hier winnen, want ik ben voor de kaai wat hier, hè, maar dit is hier al in het natuurgebied. En dan mag ik dat van 15 juni net meer. Oh, maar joh, binnen 80. Ja. Waar je dan haast net eens ophouden te nemen? Nee, jongen, dat praktiseer ik dan net door. Maar ja, het wordt er net beter op, maar zolang ik het nou samen wat dwanken, dan doe ik dat terug. Hè. Vind ik zo prachtig. Maar misschien, ja, ik moet mijn broer net zwart maken, maar ik heb twee broers die zitten bij hem hoort net eens op, jongen. Doe dat spul voort, jongen. Maar dat woekt niet, jongen. Maar je kent boerenleven dan net missen? Nee, nee, dat is mijn leven, jongen. Ik als je mijn broer zegt, als de kaai in voort ben en ik kan er net weer kaai opzetten, dan steek je dan in het boetjes te gaan. Ik moet hebben, winter wat beesten hebben. Dat vind ik zo prachtig. En ja, maar daar hoor je van, hoor. Daar ben je maar verbonden met die beesten. Nou, we gaan daar maar weer even heen, hè? Ja, best. Want ik heb er nog wel meer spul, ja? Dat had ik al. Dan kan je me dat ook even bezien. Maar misschien dat is altijd dat oude spul, waar zust het nou? Ja, in het museum. Maar dat houdt maar werken nou een splitladen. Oude stiekerloekers. Waar zullen ze nou? Maar jou kan ik wel haast in het museum. Ja, ik kan ook wel in het museum. Maar joh, hij nog steeds een protte scrap, hè? Ja, dan heb je dus een krat voor stroom daar gehad, dat water al dit nog. Ja. Maar joh, hij had een protte scrap. Wat zei je? Een protte scrap. Ja. Ja. Ja, maar dat moet ik wat gangbaar horen, no? Dan bloei ik wat liniger, joh. Want ik zet ik wel wat in de schouder, maar je moet altijd in beweging wezen, hè? Maar dan zit Piet en ik bij in Ierland, dat wij te jaren naar een verzorging, zo dat weer net bij had, joh. Maar ja, had ik de vrouw net mee, dan kon ik me alleen nog aan het rijden, hè? Nee? Nee, no? Nee, ik kan niet een cremaatje, hè? Ik kan helemaal niks. Bakje thee zetten? Nee, ik kan kijken. Dan weer ik net lang meer. Nee? Nee, vertwaar ik zomaar. Dan had de vrouw dan, ik wil nog wat mee. Dan wordt me daar een grote rotzooi. Ja, dat is ik zo. Hoe ik heen en hoe ze mij... Ja, dan heb ik alles weer verkeerd doen en knopenbloos en zaken verkeerd doen. Maar ten eerste ik ben vreemd en ik heb een gulpje op me zo. Waarom doe je dat? Ja, dat is stuk dan uit, no? Ja, ze zet een verrassing in het hok. Ja, daar heeft ze hem dan een knap in zetten. Nou moest het even, ja, het is super een prinses worden. Ja. Ja, wel even koffie dronken? Mooi. Nou, dan ben je kreeg. Ja. Jongen, dat dan. Juist. Begin krijg even hoe jou. Ja? En hoe goed jou hem altijd verzwaren vertelde. Ja. Dat moet ik nou. Was hij net... Nee, dat moet. Dat was een man. Oh, het waren kijk, nou. Ja. Ja, maar ik ben wel afhankelijk van de vrouw, ja. Je moet er geen niet op je post horen, waar je kijkt nergens, ja. Nee. Nee. Ik ben vierste goed, ja. Maar ja, Ja, je hebt eigenlijk wat bedoeld? Ja.
Want wat hebben wij nou? Ik nou bij een feestje aan, maar ze zei ik net, ze mij er moet wat nij zijn. Want ik, dat pakken ik wel 50 keer uit ook wel. Ik heb nooit wat nij gehad. Ik zeg altijd dat het met teuzel aan mij komt. Ja, maar ook het dan anders is, ben ik weer krijgen nog. Ja. Ik begreep je nooit wat nij. Nee? Maar zij maar mij wel wat nij geven. Een vrouw, ja, het wel kreeg te bijna. Ja. Maar dat kan mij niet schelen. Nee. Ah, ik een bezoekje en streek voor en liggen. Je zei ze erin in Duits, hè, nou? Ja, maar hij had de streek voor? Altijd. Ja. Nachts net, maar... Nou, zelfs op bij het succes, maar laat er medisch erbij. ja, voor mij, ik maar bezoekje met een streek gewoon naar bed. De broek is uit en dan ga ik met de trui overleggen. Ik ben in 2006 geopereerd aan een heup. Maar toen moest ik van de dokter nog een paar keer naar de therapeut. Ik kwam dan met de vrouw bij die therapeut. Toen zei ze, nou, ben je hier met je vader? Nou, wat vond dat verschrikkelijk? Dat is een man die nooit zeggen mocht, nou? Nou ja, hij vond dat zo. Ja, maar dat is zuur dus. Ben je hier met je vader en zo lief, ik zei wat? Hij schaamt hem letter worden. Je moet oppassen wat je zegt, hè? Ja, inderdaad. Maar dat mag zij graag vertellen, dan waar u bent. Nou, dat ben je niet. Ben je hier met je vader, jongen? Ja, ik kwam daar om en ik roem, nou, ik ga wat breken. En ik zal ik wel wat over een leekje maar. Wij hebben leekje gehoord dan ook knap. Oh, net. Je bent een mooi stijl. Ja, toch.